Zonder vleugels is het heen en weer naar deze Schulpen-eilandjes bij Haars wel wat een toer. Toch moet het er even meesken heen om de roegte te bestrijden. Ik denk dat we nog meerdere keren weer om komen moeten om het al een beetje gekleerd te krijgen, want het is een wel van werk inderdaad. Maar het werk is wel het nedig. Hoors komen de honderden wietsteensen en kluten net weer waarom om je te brieden. Nou, we hebben het zelf een beetje lastig maken natuurlijk. Want dit is een kunstmatige hoorlijn. En daarom moeten we het ook onderhouden. Dus als er nou echt wilde natuur is, zoals op een waterdzee, dan hinder je werk van hoorn. Maar ja, nou al. In de wilde natuur gaat het te vaak mis. Daarom is Schulpen-eilandjes best belangrijk. En wat het hudde werkje onbelangrijk? Ik ben dus een jaar hierin opgehouden met mijn werk. En dan word je wat oors. En dan denk je, ja, wat is het dan? Nou, ja, dit. En, goed, broekzijds het oren spieren. Even een beerlijk brukken, ken je een kweer. En je bent lekker buiten, dus dat is eigenlijk de hoofdreden dat ik dit doe.